Hey, Doodle! Ik ben Mirte. Ik ben Jasper. Ik ben Julie. Ik ben Jada. En we zijn bij RG. We zijn nu in de studio om een TVK-lijstje op te nemen. Ik ben op vakantie en ondertussen ben ik samen met mijn pap bezig aan het Tino van Slovensletje. Let's go! Ik heb niet de titel Doodle maken. De moes hebben dichtgepakt. Oh ja, zo toch? Zo, helemaal. Hoi! Hey, zij kan hem ook. Vastelavond is voor ons gezellig samen dansen en chansen. En veel spas en lol maken. En we doen de eerste keer met het TVK. Feest als leidje leuk, duur dan de duim komen omhoog. Daar hebben we in ieder geval zin in. Oh ja!